Van Openbaar Ministerie tot de FIOD. Een grote drugsoperatie was er voor de Zeeuwse kust. Meerdere verdachten zijn er aangehouden en ook een grote hoeveelheid cocaïne is in beslag genomen. En verder vandaag. Geen tijd en geld voor groot onderhoud. En Dinja van Lieren nog niet terug bij de top. Goedenavond. Laagvliegende helikopters, veel politie op de been en ook de FIOD werd gezien. Urenlang was Zeeland gisteren het toneel van een grote politieactie. En vandaag werd bekend dat het bleek te gaan om een zogenoemde drop-off van drugs voor de kust. Meteen maar naar verslaggever Niels Schuurbiers op Neeltje Jans, de plek waar die politieactie zich gisteren bleek te concentreren. Niels, wat heeft er zich daar gisteren afgespeeld? Het Openbaar Ministerie heeft laten weten dat hier gisteren voor de kust van Neeltje Jans een aantal drugssmokkelaars op heterdaad zijn betrapt toen zij bezig waren met een zogenoemde drop-off. Dat is een manier van smokkel waarbij pakketten drugs van grote zeeschepen worden gegooid die dan vervolgens met kleinere, snellere boten aan land worden gebracht. En wat is er bekend over de verdachten en wat ze bij zich hadden? Nou, precieze aantallen van de gesmokkelde drugs die worden nog niet bekendgemaakt, maar het OM heeft wel laten weten dat het gaat om honderden kilo's cocaïne. Over de verdachten weten we wel meer. Het gaat om 5 verdachten van 34 tot 61 jaar oud. En zij komen uit Almere, Oostzaan, Beverwijk en Haarlem. En wat gaat er nu gebeuren? De drugs zijn in beslag genomen, net als de motorboot. De verdachten zitten vast en het Openbaar Ministerie in Amsterdam gaat deze zaak verder onderzoeken. Niels Schuurbiers vanaf Neeltje Jans, dankjewel. Er is meer duidelijk over waarom er zoveel PFAS in de eieren zit van hobbykippen. De wormen die door de kippen gegeten worden blijken het probleem te zijn. Wormen nemen PFAS uit de bodem makkelijk in zich op en zo komt er dus vrij veel PFAS in de kippen terecht. Het RIVM adviseerde eerder al om geen eieren meer van hobbykippen te eten vanwege de hoeveelheid PFAS. Dat is namelijk schadelijk voor de volksgezondheid. Een 34-jarige man uit Capelle die terecht stond voor mishandeling van zijn dochtertje krijgt geen straf. Wel is hij volgens de rechter schuldig. 3 jaar geleden ging hij hardhandig met het kindje om. Hij was gefrustreerd omdat ze niet stopte met huilen. Hij schrok er zelf zo van dat hij hulp heeft gezocht. En volgens de reclassering is die behandeling zo goed gegaan dat er geen kans is op herhaling. De PVV Terneuzen wil af van het gebruik van verkiezingsposters. De partij reageert daarmee op de bekladdingen van de afgelopen dagen, waarbij vooral Geert Wilders het op de affiches moest ontgelden. Dat is best wel heftig en dat doet me wel denken aan 4 jaar geleden dat ik posters aan het plakken was. En dat ik ook aangevallen werd en flinke dreun op elkaar kreeg, zeg maar. Dus ja, het doet wel iets met je. Volgens de partij zijn er genoeg andere manieren om campagne te voeren en zijn de posters daar echt niet voor nodig. Er is natuurlijk veel meer in zo'n campagne te doen, zichtbaarheid. Maar wat mij betreft, of wat de PVV Terneuzen betreft, zonder borden. 20 bruggen, tunnels en sluizen in onze provincie hebben eigenlijk zo snel mogelijk groot onderhoud nodig. Maar door een gebrek aan geld en voldoende technisch personeel moeten veel werkzaamheden worden uitgesteld. En ondertussen worden die bruggen en sluizen ouder en ouder. Er zijn in Zeeland zo'n 20 objecten waar Rijkswaterstaat grootschalig onderhoud aan moet plegen of die vernieuwd moeten worden. En de oorzaak is makkelijk te verklaren. Heel veel van de objecten waar we groot onderhoud gaan doen zijn gebouwd in de jaren 60, 70, 80. Die zijn dus nu van een bepaalde leeftijd dat daar weer werkzaamheden nodig zijn. We doen het dagelijks onderhoud. Maar ja, op een gegeven moment heb je ook aan je auto een keer een grote onderhoudsbeurt nodig. Dat speelt ook bij onze objecten. En dat is de leeftijd waar we nu zitten, met bijna al die objecten, dat nu plaats moet gaan vinden. Een voorbeeld van een object waar de komende jaren aan gewerkt gaat worden is de Vlakentunnel. We gaan echt merken dat hier gedurende in ieder geval april een dag of 10 het verkeer opstopping krijgt. En als we gaan kijken naar het groot onderhoud 29-30, dan gaat het niet meer over weken, dan gaat het waarschijnlijk over maanden. En we zijn nu al in gesprek met gemeenten, met de provincie, om te kijken van hoe zorgen we dat we niet werk tegelijkertijd aan het doen zijn, waardoor je helemaal Zeeland niet meer in of uit kunt. Maar ook voor de scheepvaart heeft het onderhoud consequenties.
Op het moment dat we aan het werk zijn met een sluis, bij veel sluizen hebben we 2 kolken, dan is 1 kolk afgesloten. Dan heb je dus een beperking in de hoeveelheid schepen die erdoor kunnen. En ja, dat gaat ook de binnenvaart merken. We proberen daar ook met de binnenvaart gesprekken over te voeren. Terecht hebben ze ons ook wel eens verweten dat we niet altijd op het juiste moment hebben gedaan. Daar hebben we wel leergeld uitgenomen en we zijn nu actiever om te proberen met de binnenvaart en met de overkoepelende organisaties daar wel gesprekken over te voeren. Hoe doen we dit nu handig en slim? Welk object voorrang krijgt, heeft volgens Sikkema te maken met een aantal criteria. Wij kijken landelijk op welk moment we welke objecten voor laten gaan. En dat heeft onder andere te maken met waar liggen ze in de infrastructuur, technische staat. En wat is het belang van een object? Sikkema vindt ook dat de overheid de laatste jaren meer geld had moeten vrijmaken voor infrastructuur. Vanuit mijn perspectief, met de verantwoordelijkheid die wij als Rijkswaterstaat voelen om te zorgen dat de infrastructuur beschikbaar is, zou er absoluut meer naar het beheer en onderhoud zorgen dat onze infrastructuur op orde kan blijven gemoeten. En ik snap het belang voor ook zorg en ook onderwijs en alle andere zaken die belangrijk zijn, maar vanuit onze verantwoordelijkheid zeker had meer geld naar infrastructuur gemoeten. Maar ondanks de achterstand in onderhoud benadrukt zij dat we ons geen zorgen hoeven te maken over de veiligheid. Het is geen houtje touwtje wat we aan het doen zijn. Het is echt wel veilig wat er op dit moment staat. Ik hoop dat we dat op de hele lange termijn kunnen blijven zeggen. En dan moeten er wel middelen komen om te zorgen dat we dat kunnen blijven zeggen. En naast dit groot onderhoud wordt er natuurlijk ook heel regelmatig regulier onderhoud gedaan. Deze week aan de Vlakentunnel in de A58 en het Dampoort-aquaduct in de N57 bij Middelburg. En daarom zijn ze deze week allebei een aantal nachten afgesloten voor het verkeer. Er moet dus omgereden worden en je moet rekening houden met een langere reistijd. Het was een klap voor dressuurruiter Dinja van Lieren. De eigenaar van het paard Hermes trok het dier vorig jaar terug uit de topsport. Nota bene het paard waarop Van Lieren 4e werd op de Olympische Spelen in Parijs. Dus moest de Amazone uit Capelle helemaal opnieuw beginnen met een nieuw paard. Maar of ze daarmee op tijd weer op niveau is voor het WK van dit jaar? Vorig jaar zomer werd bekend dat Dinja van Lieren geen wedstrijden meer mag rijden met Hermes. Dat is een tegenslag, maar ze snapt de beslissing van de eigenaar wel. Hij heeft natuurlijk al best wel wat jaartjes op het hoogste niveau meegelopen. Hij heeft ook een keer een vervelende blessure gehad. En ik denk, hij kan nu een klein stapje terug doen qua niveau. Dus het gaat hem allemaal een beetje makkelijker af. Ja, ik denk dat dat eigenlijk voor hem ook een soort comfortabeler is. En ik denk dat het uiteindelijk een goede beslissing ook is. Het mooie voor Van Lieren is dat Hermes nog wel op stal bij haar staat in Uden. Hij is echt mijn maatje en ik kan lekker nog steeds iedere dag met hem kroelen. En dat vind ik gewoon heel erg leuk. En tuurlijk vind ik die wedstrijden rijden met hem heel gaaf. Maar als ik gewoon 's avonds even met hem in de stal kan zitten, ja, daar geniet ik net zoveel van. Van Lieren moest afgelopen zomer dus schakelen. En nu zet ze haar geld op 3 andere paarden. Met 1 daarvan, deze McLaren, deed ze afgelopen weekend mee aan de Dutch Masters in Den Bosch. Maar wel in een bijnummer van de wereldbekerwedstrijd. Dit is een weer wat jonger paard, dus het is heel goed voor hem dat hij in zo'n ambiance en dan toch een proef moet lopen. Dan leert hij het echt al een beetje herkennen en dan leert hij gewoon al een beetje zo'n wedstrijd te lopen. En die ervaring neemt hij alleen maar mee als hij dadelijk op Grand Prix niveau loopt. Dat Van Lieren niet gelijk helemaal uit de topsport weg is, wordt zeer gewaardeerd door de Zeeuwse topsportmanager van de KNAS. Zij is gewoon echt een kei in nu alweer een volgend talentvol paard klaar hebben. Dus ja, ze valt even weg, maar eigenlijk, ze staat er al bijna weer, zeg maar. Ik kan niet wachten totdat ze met Mauro en ook met Laren die ze hier reed, dat ze weer echt op het hoogste niveau meedoet. En daar zit ze al heel dichtbij. Dus eigenlijk heel erg knap hoe ze dat gat heeft weten op te vangen. Er komt een WK aan dit jaar, maar dat gaat Van Lieren waarschijnlijk niet halen. Haar troef Imposantos is geblesseerd en McLaren en Mauro Turfhorst zijn met hun 9 jaar nog net te onervaren. Maar in 2028 zijn weer de Olympische Spelen. Daar denk ik dus wel nog iets meer aan, eerlijk gezegd. Ja, natuurlijk dat WK nu zou leuk zijn, maar zeker met die 2 jongere paarden,
probeer ik wel echt richting de Olympische Spelen te denken. Ik denk dat dat de perfecte leeftijd is voor allebei. En ik denk nogmaals dat ik heb echt hele hoge verwachtingen van allebei. Dus daar heb ik heel veel zin in eigenlijk. Ja. Ik zie dat je al gaat stralen als je eraan denkt. Ja, dat zit wel echt in mijn hoofd. Dat ik denk, oké, dat is wel echt het doel. En ik denk dat we daarvoor in ieder geval heel goed op schema liggen. En alles wat daarvoor nog komt, dat loopt zoals het loopt. Het was weer een mooie dag, hè? Dat terwijl die wel wat wisselvallig begon met wat wind en een paar buien, maar uiteindelijk dus alleraardigst weer eindigde vanmiddag. Vannacht dan hebben we wat bewolking. Lokaal kan er vannacht ook wat regen vallen, maar morgen in de loop van de dag wordt het dan eigenlijk weer net zo mooi als vandaag. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws, dat vind je natuurlijk altijd online in onze app en natuurlijk ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel mooie maandagavond.